Oké, we vliegen even met z'n allen heel snel naar Tadzjikistan en ik betaal. Ja, zo ben ik, mensen. Oké, zijn de mensen bang om te vliegen? Vliegangst is heel normaal. Ik help je er nu vanaf. Niemand is bang om te vliegen. Mijn moeder zei, ja, toch wel? Ja, vader is bang om te vliegen? Nee, echt niet, hè? Ik wel, ik was vroeger bang. Maar mijn moeder zei altijd, jongen, als je tijd is gekomen, dan is je tijd gewoon gekomen. Maar dat voelt echt stukken lekkerder als je in het vliegtuig zit. En vaak zit ik in zo'n vliegtuig en dan denk ik, ja, wacht eens even, man. Stel je voor, de tijd is gekomen van degene die naast me zit. Goed, dan denken we even niet aan. We vliegen met z'n allen naar Tadzjikistan. En waarom wil ik vliegen? Omdat er zoveel mensen zijn met de goedkoopste vliegtuigmaatschappij ter wereld. En dat is Morocco Airlines. Nee, we moeten wel aankomen. Ja? De allergoedkoopste. Aeroflot. Dat is Russisch. Die is goedkoop. Het klinkt ook heel goedkoop. Aeroflot. Dat is bijna voor niks. Oké, we vliegen met z'n allen met Aeroflot. Ga lekker achterover zitten, dames en heren. Ik maak hier een hoorspel van. U bevindt zich nu allemaal aan boord van Aeroflot. Ondertussen in de cockpit. Drescher, Vladimir Trogozhin. I'm the co-pilot. It's my first flight. Ah, I'm the captain. It's my first flight too. Alright. Trogozhin, checked everything? Yes? Check it again. Alright. Trogozhin, check. Trogozhin, check. Tradition за поражение airbag, check. Trogozhin, check. Trogozhin, за поражение, трабужение, трajectory. Oops. Where I put this? Give it to me. Put it here with the others. Oh, you have more, Captain. Yes, I collect them. All right, fasten your seatbelts. You can start the engine. All right. Дорога жена, есть проблема? Нет. Трубку же дорогая. Try again. All right. Alright, no panic. Tell the passengers we have some delay. Alright? Welcome aboard. My name is Vladimir Trogozhin. I'm the co-pilot. Is there a mechanic on board? No mechanic. Alright, no panic, ladies and gentlemen. We have some delay of 5 minutes. Please fasten your seatbelts and enjoy this Russian music. Thank you. Джезина сайду вела, Женя туга, Женя та трекеш на зой, давале, Женя туга, Женя трапекеш на зейду. Он тишили копе, проголует редова, Женя та трекеш, Женя туга. Выбежим, я тебя за Женя туга. Дружи, дед дорогой. Try again, alright. Alright, let's call air control. Air control, this is Papa Zulu Tango. Papa Zulu Tango. Stand by, please. Ground control, roger. Yes, ground control, good evening. We have some problems with the left engine. Could you fix it, please? Sure, we're going to fix it, roger. Yes, roger too. Roger. No, his name is Roger. Ah. Рабочий язык есть Roger Rabbit. Roger Rabbit, ну где брать нет. Ты будешь не забыть Bugs Bunny. What's happening? Другой не Bugs Bunny. Правильно же не удается. Ружье мы ездят. Он утешит флихтать. Едешь на зоидом вала. Женя туга, Женя так. Трекашей завалу. Женя туга, Женя та. Прикеш на зоидом валы. Женя in the cockpit. Прыгай, траба Женя, но ты. Captain, we have to wait. I have a very good smoke for you from Amsterdam. You try, Captain, try. Whoa, flying high. Yeah, very good, yeah. One moment. Yes, one moment. Captain, give me the joint. Yes, come in.
Coffee? No, thank you. I don't know. No. Trochę się będzie coffee shop. Trochę się nie tak coffee shop. Yeah, very good. Sorry for this, Ground Control. Somebody put a cigarette out of the window. What's that? Oh, Captain, you put the cigarette on Roger. Oh, shit. Roger! Roger! Sorry! Sorry for we have major problems in this aircraft. Everybody has to leave the aircraft and wait for us at gate 1B. Roger. 1B, Roger. All right. Drugushin said, 1B. Yes, tell the passengers. They have to get out. Oh, they get in, yeah, but they have to get out. The plane is, yeah. Ladies and gentlemen, co-pilot again, Vladimir Trgavushki. We have some problems with this aircraft. Please leave this aircraft and wait for us at gate 1B. Thank you. Трябва женить, drażenie katastrof. I treba женить, pas je bie. Wat zegt hij nou? Ja, weet ik niet. Ik dacht dat we naar Tjatjakistan gingen. Ja, ik dacht het ook. Ja, we gaan niet. We moeten naar 1B. Oh, nou dan gaan we naar 1B. Dat is 1B. Ja, dan staat er een 1 en een B. Nou, dat is 1B. Nou, dan wachten we hier toch? Ja, ondertussen op 1B. Vlucht 747, vlucht 747. Passagiers voor vlucht 747 naar Tjatjakistan. Passagiers wordt verzocht te gaan wachten op gate 28A. Wat zegt hij nou? Ja, weet ik niet. Moet naar 28A. Oh. Ik dacht gewoon 7 gingen rijden. Ja, dan gaan we ook. Moet naar 28A. Ondertussen in het vliegtuig. They fix it. They fix it, yes. Try again, all right? Gelijk. Dames en heren, er gaat echt wat fout. Er gaat echt wat fout. Oh shit! Is er net tv bij? Jongens,